klinkt misschien een beetje onbescheiden. Kijk, ik draag de show. En ja, hij doet ook mee. Inderdaad, dus ik doe ook mee, ja. Mindere nodig. Hè? Kijk, als je zelf een beetje eruit wil komen, dan heb je altijd, moet je zorgen dat er iemand naast loopt die, nou, die duidelijk minder is. En dat is in dit geval ook zo. Als jij zo slecht uit je woorden komt, moet je geen interviews geven, jongen. Welk interview? Nou, ik kreeg een bandje toegestuurd uit Aruba. Oh, dat. Ja, dat. Nee, maar ik heb al wat wat woordjes geleerd hier. En ze zeggen hier bijvoorbeeld voor heel goed, zeggen ze hier hoppiebo. Zeggen ze hoppiebo? Nee, dat is hoppiebo. Oh, hoppiebo. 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 Ja, ja. Enorm veel succes. Is dat echt uitgezonden daar? Ja, en heel veel leuke reacties. Ja, joh, dat geloof ik gewoon. Nee. Hoppiebo. Ja, nee, wat heeft u dat u denkt dat Henk minder is dan u? Nou ja, hij is. Kijk, hij heeft gewoon het medium televisie niet zo gewoon in zijn vingers. Hé, hey, weet je wat ik wel in de vingers heb? Nou, daar! Yes. Verdomme, hou je poten thuis, lul! Een grof schandaal wat jij over mij durft te zeggen, ja, weet je dat? Ja, we gaan je toch niet matten, idioot! Oh nee! Ik krijg jou nog wel, joh! Die vragen die overvielen mij gewoon, klootzak!